Maar dan sportief doen zit je dan net een heel soort mee op. En dat bedoel ik met keuzes die ze maken, hè, die het uiteindelijk net opsmieten hebben wat ze opsmieten moesten. Nou, en dan, ja, en iedereen maakt fouten, dat is prima. Maar je gaat een zoveel fout achter elkaar. Keuzes die het maken ben ik, maar spelers die het helden worden, vervangers. En tuurlijk, die willen net hellen zo van, nou ja, we hellen maar Kevin van Veen en Rai Vloed en een show wel. Ik bedoel, ik snap wel dat meesten daar goede berichten van hier of goede verwachtingen van hier. Maar uiteindelijk binnen te veel dingen. Er zijn maar te veel besluiten naam die het net goed uitpakt binnen. En dan wordt het een sneeuwbal en dan krijg je dit. Ja, ben ik niet helemaal met je eens. Het is alle kwartjes. Nee, dat zijn niet de feiten. Alle kwartjes vallen op een bepaald moment de verkeerde kant uit. Hè. Ik wil dat er zijn ook vertrekt, er is geen besluit. Je hebt het over Rijn aan het begin van de uitzending gehad. Een bepalende speler met in ieder geval ook kwaliteiten op andere vlakken. Ja. Hè, daarom is het ook Rijnen. Ja. En weggehaald. Dat is geen besluit. Dat is gewoon. Dat klopt. Dus dat vind ik dus te makkelijk dat het besluit is. Wij hebben het daar over inhoudelijk functioneren van een assistent. Nee, maar ik ga net zijn dat het fout besluit dat Rijn of ook Betsy, want daar kan je hem niks aan doen. Dat hebben ik altijd zijn, daar ben clausules, kan de club niks aan doen. Ben je hem handen, boem, dat is gewoon pech. Maar de meesten die er van je plak komen, die zijn met goede bedoeling helden, maar te volle, wat bijna net onder de verwachting. De spelers die vertrokken, we hebben niet afdoende met dezelfde of andere.